We verlaten de theeplantages en genieten nog een laatste keer van het prachtige uitzicht van op een heuvel waarop een kerk gebouwd werd. Kochi, vroeger bekend als Cochin, is een belangrijke havenstad en is al eeuwenlang het centrum van de specerijenhandel. De stad werd in een vroeg stadium de koningin van de Arabische Zee genoemd. In Kochi worden goud, textiel en vis verhandeld en verscheept. Kathakali's is een gedanst drama. De personages dragen uitgebreide beschilderde maskers en verfijnde kostuums. Het dansspel stelt gebeurtenissen uit de Mahabharata en de Ramayana voor. Ook de gezichtsuitdrukkingen, de houding en de handbewegingen vormen een belangrijk onderdeel van het spel. Een Kathakali-spel, verlicht door het licht van olielampen, begint gewoonlijk om 10 uur 's avonds en duurt tot de dageraad. De spelers zijn allemaal mannen, die dus ook de vrouwelijke rollen voor hun rekening nemen. De eerste visnetten werden gebouwd tussen 1350 en 1450. Volgens de overlevering werden ze gebouwd door Chinese handelaren en zijn ze geïntroduceerd door de Chinese ontdekkingsreiziger Zheng He. De visnetten worden manueel neergelaten en opgehaald via een mechanische installatie, bestaande uit tegengewichten. Een ploeg van 6 man bedient de installatie. De vangst bestaat meestal uit wat vissen en kreeftachtigen, welke worden aangetrokken door fel licht of aas. Net gevangen met de Chinese visnetten, dus verser kan bijna niet. Iedereen geniet van een zomerse zondag. Plastic is het grootste gevaar voor het leven in de zee. In Kochi verwerkt men de opgeviste plastic in een kunstwerk. Zo wordt de aandacht op de toch wel ernstige vervuiling die plastic met zich meebrengt gevestigd. De rijke Indiërs hebben een wasmachine, maar de meeste Indiërs doen het nog met de hand. De was gebeurt bij een rivier, openbare kraan of bij een put. Op een betonnen plaat of vlakke steen slaan en boenen ze de was schoon. Kleren laten wassen kan bij een hotel of bij een dhobiwala, een wasjongen. De was wordt buiten gedroogd in het veld en daarna gestreken door middel van soms nog kolenstrijkijzers. Vervolgens wordt de was gevouwen en bij de klant afgeleverd. Kochi heeft een Joodse wijk, maar er wonen nog amper 20 Joden. De meesten zijn naar Israël geëmigreerd.
Hun emigratie werd niet ingegeven door onverdraagzaamheid of discriminatie van de kant van de regering. En ook niet door externe politieke of sociale druk, maar door hun diep religieuze wens om te leven en te sterven in het Heilige Land. Vanop het water hebben we een mooi zicht op de koloniale gebouwen en magazijnen van het oude gedeelte van de haven. We maken de oversteek naar het moderne gedeelte van de havenstad. Een soort varende autobus zorgt voor een geregelde overzet. In de vakantie genieten ook Indiërs uitbundig van een boottocht. Of moeten we spreken van een varende disco? Hoog tijd om de backwaters te ontdekken. Dit doen we met een traditionele houseboot. Zo'n 25 jaar geleden werden de eerste cruises over de backwaters aangeboden. Toen waren dit nog simpele omgebouwde reisboten, zonder enige vorm van luxe. Tegenwoordig varen er meer dan 1000 houseboats in dit enorme gebied. Nu zijn ze voorzien van airconditioning en comfortabele kamers. We checken in rond de middag om vervolgens de hele middag te varen over de backwaters. Je kan rekenen op een heerlijke maaltijd, een ruime kamer met badkamer en een gezellige woonkamer met 180 graden uitzicht. De backwaters zijn een keten van brakwaterlagones en meren die parallel lopen aan de Arabische zeekust van de staat Kerala. Het waternetwerk herbergt 5 grote meren, die door middel van natuurlijke en kunstmatige kanalen met elkaar in verbinding staan, en wordt gevoed door 38 rivieren. Ze zijn gevormd als gevolg van golfbewegingen en kuststromingen, waardoor er bij de mondingen van de vele rivieren die omlaag stromen vanuit de Westghats lage barrière-eilanden ontstonden. Ze vormen een ingewikkeld netwerk van kanalen, rivieren, meren en inhammen. De kanalen worden al eeuwenlang gebruikt door de lokale bevolking voor transport, visserij en landbouw. Veel lokale handel vindt plaats met behulp van de binnenvaart. De visserij vormt een belangrijke industrie. En door middel van irrigatie en landaanwinning wordt er veel landbouw bedreven. In de avond legt de boot aan bij een groot meer, waar we genieten van een prachtige zonsondergang.
Met een kleine boot kunnen we diep doordringen in de doolhof van kreken, rivieren en meren nabij Kovalam. De backwaters hebben een uniek ecosysteem. Zoetwater vanuit de rivieren komt samen met zoutwater vanuit de Arabische Zee. In bepaalde gebieden wordt voorkomen dat er zoutwater vanuit de zee het binnenland inkomt, waardoor het zoetwater intact blijft. Zulke zoetwaterreservoirs worden op grote schaal gebruikt voor irrigatiedoeleinden. Vele unieke soorten waterdieren, zoals krabben en kikkers, watervogels zoals de Afrikaanse zeearend, ijsvogels, slangenhalsvogels en aalscholvers leven in en langs de backwaters. Palmbomen, pandanusstruiken en diverse andere planten en struiken zorgen voor een wondermooi groen landschap. Genietend van de ondergaande zon boven de Arabische Zee is het tijd om afscheid te nemen van God's Own Country.